nu in Woudrichem, in de vesting, hier op het Hop Festival. De verschillende hoptelers eigenlijk, particulieren die een hoppaal in de tuin hebben staan, die zitten hier nou te plukken. Dat is eigenlijk al behoorlijk bijzonder, omdat het in de 16e eeuw was hier op het land van Altena, werd de hopteelt commercieel gedaan. En nu is het eigenlijk pas na 400 jaar komt die hopteelt weer terug in Altena. Dus dat is wel leuk hier en dan is heel dit festivalterrein. Dat is gewijd aan de hop. Er zijn daar verschillende bierbrouwers die nu met die verse hop aan het brouwen zijn. Die maken daar een biertje mee. Er werken verschillende soorten hop. En dan kan je ook proeven van de ene hopsoort heeft een ander aroma en die heeft een andere smaak. En zo leer je ook een beetje de hopsoort kennen. Maar voor ons als Brabants Landschap vind ik het belangrijk, je leert ook naar het landschap kijken. Omdat ik zelf hopkweker ben, hobbyhopkweker. En ik heb een paar hoppalen in de tuin staan bij mij. Hop, dat is een grondstof voor het brouwen van bier. En dat maakt de smaak aan het bier en de houdbaarheid van het bier, bevordert het ermee. Er zijn verschillende soorten hop, verschillende soorten bier, verschillende smaken. Van bier. Het is de bedoeling dat we hier in Altena 21 biersoorten gaan maken. Elke kern een biersoort. Ik ben een kern Dussen en dat bier dat gaat waarschijnlijk Kasteelhoeven heten. Blues overtake me. I rock away from beer.